Ondanks het slechte weer van de afgelopen maand verloopt de bouw van het nieuwe hospice in Raalte voorspoedig. Vandaag konden belangstellenden zien hoe het pand aan de Monumentstraat eruit komt te zien. De buitenkant is vrijwel klaar. Volgende week wordt begonnen met de afwerking en begin mei kan het hospice worden geopend. De nieuwbouw kost ongeveer 1 miljoen euro, waarvan ruim 6 ton voor rekening van de gemeenschap komt.